Over het algemeen begin ik na de vakantietijd in de zomer, dan begint het te kriebelen. En dan heb ik hierboven een hele grote zolder en die staat helemaal hartstikke vol met ingepakte kerststallen. Ik ben opgegroeid in een katholieke omgeving, dus toen ik kind was, was het heel erg leuk om daarmee bezig te zijn. En achter je zie je bijvoorbeeld van die papieren kerststallen. Nou, ik kan me herinneren dat ik als kind ook wel eens zo'n ding gekocht heb of gehad heb. En later krijg je van die kleine beeldjes. Nou, dat neem je toch wat mee. Nou, ik heb hier om te beginnen wat doorsnee kerststallen neergezet die zeg maar in de jaren 50, 60 bij de mensen thuis waren. De kleinere, ja, niet iedereen had zo'n grote beurs, maar zo'n kleine gipsen kerststal kwam in honderden gezinnen voor. En een variant daarvan is hetzelfde, maar dan in porselein. Allemaal dingetjes die ik op rommelmarkten en zo gevonden heb. En dan een beetje schoongemaakt en opnieuw die gouden randjes erin gezet. Ik ben dus van geboorte een Rotterdammer, Delfshaven om precies te zijn. Ik ben daar ook priester geworden. En toen wilde ik toch graag trouwen. En toen ben ik dominee geworden om het heel precies te zeggen. Ik mag dus graag bezig zijn in mijn vak met het uitleggen van de Bijbel. En nou ja, als je zo in de kerkelijke molen meedraait, is kerst natuurlijk een belangrijk moment. Nou, de diversiteit vind ik natuurlijk tegenwoordig erg leuk, maar toen ik, als klein kind vind je het is een beschermde wereld, denk ik, dat het ook meespeelt. Je ziet het altijd, alle aandacht van die personen die hier meespelen zijn op dat kind gericht. En het is heel veilig en het is een warm gevoel eigenlijk, wat je erin beleeft. Ik kan er ook rustig bij gaan zitten en dan voel ik zo. Nou, dan loop ik zelf ook eigenlijk door die stal heen en weer. Als je dan de muziek opzet, hoor je de engelen zingen. Ja, ik denk als ik het bekijk, dan is er toch, het is in zekere zin een wereld van geborgenheid. Zo'n kerstgroep. Als je je daarin leeft, daar is geen heibel, geen ruzie, het is vrede op aarde, wordt er ook gezongen. Ik denk dat het goed is dat de mensen zich niet mee laten slepen door wat anderen beweren of zeggen. Maar probeer je heel eerlijk, nou, ik zou zeggen met behulp van de boodschap van het evangelie of zo. Ook met de kerststal, dat is tenslotte evangelie in beeld. Probeer je daar eerlijk en respectvol over andere mensen te denken. En daarmee, zeg maar, vrede op aarde te bewerken. Niet schreeuwen, maar rustig zijn. Nadenken. Vooral nadenken is ook heel belangrijk.